Plaatsvervangend hoofd bestrijding zware criminaliteit bij de politie, Sherida Drachman, heeft de samenleving opgeroepen om gebruik te maken van de technologie om de politie bij te staan bij het opsporen van criminelen. Zij sprak vandaag tijdens een persconferentie op het bureau Nieuwe Haven. Drachman merkt op dat het de bedoeling is dat de samenleving samen met justitie werkt aan een veilige leefomgeving. Ik wil me ook haasten om te zeggen dat ik mij best kan voorstellen dat mensen als zij dit horen zullen denken, ja, mooi praat en wie beschermt mij? Want morgen staat toch in de krant wie het verhaal verteld heeft of op social media. Zoals u weet bestaat ook bij de politie de mogelijkheid om anoniem ja, zaken door te geven. En de technologie is nu zo ver dat wij hem zowel positief als negatief kunnen gebruiken. Laten we er positief gebruik van maken door vastleggingen te delen met de justitie. Om zo te kunnen helpen om de criminelen heel snel achter slot en grendel te brengen. Drachman zegt verder dat het belangrijk is om het veiligheidsgevoel terug te brengen bij de gemeenschap. De afgelopen tijd is er sprake van een verruwing van de criminaliteit. Er wordt vanuit het korps gewerkt aan het effectief terugdringen van deze misdaden. We zijn nog niet waar we moeten zijn. We zijn daarvan overtuigd. Maar wij willen samen met u daar komen. En wij zullen alle ten dienste staande middelen zullen wij gebruiken om ervoor te zorgen dat de criminaliteit de kop wordt ingedrukt. Dat wij kunnen praten of spreken van groepen, buurten, wijken waar mensen zeggen ik voel mij weer veilig. Laten wij letten op elkaar, de sociale controle terugbrengen en gebruik maken van social media op een positieve manier. Weer teruggaan naar groepsapps voor buurten. Het buurtmanagementproject is weer opgericht. Maakt u daar gebruik van? De politiefunctionaris merkt op dat de samenleving nu hun buurtmanager moet identificeren en eisen dat die met de buurt in contact is. Dit zal ook een manier zijn om informatie door te spelen naar de justitiële autoriteiten. Tijdens het persmoment vroeg de afdeling fraude van het Korps Politie Suriname de samenleving om alert te zijn met oplichters die vooral telefonisch slachtoffers maken.